Ondanks felle kritiek stappen PVV-statenleden niet op. Het is vrijdag 20 september. Dit is Zeeland Nu. Bos en Van Dijk onder vuur in debat. EPZ en Sagro vrijgesproken voor dodelijk ongeval. En kinderen worden gescreend op hun motoriek. Goedenavond. PVV-statenleden Peter van Dijk en Vincent Bos blijven aan als statenlid, ondanks de felle kritiek van de Commissie Integriteit van de provincie. Tijdens het statendebat over de scheuring binnen de PVV Zeeland werd er hard uitgehaald naar beide statenleden. Stap op. Uw kiezers verdienen beter, deze staten verdienen beter, de democratie verdient beter. Stap op. Ton Veraert van D66 verwoordde het zoals praktisch iedereen het zag. Pak je verantwoordelijkheid, stap op. Maar beide heren bleven zitten. Want, zeggen ze, ik ben niet verkeerd, het is die ander. Vincent Bos werd er zelfs emotioneel onder. Met de hartekreten dat ik vooral door moest gaan, me niet weg moest laten jagen en we hebben je nodig en ga zo maar door in het achterhoofd. Peter van Dijk en Vincent Bos liggen onder vuur na onterecht ingediende declaraties en beschuldigingen over en weer. Beide Kemphanen zijn als individuele statenleden verder gegaan. Een speciale commissie deed eerder deze week een dringend verzoek aan beide mannen om op te stappen. En dat werd vandaag meerdere keren herhaald. Maar wegsturen, dat kan niet. De staten kunnen dat ook niet doen. Ze kunnen ze niet wegsturen. Maar ze kunnen wel uitspreken dat ze het handelen niet integer vinden. En dat ze vinden dat er eigenlijk een eigen verantwoordelijkheid aan vasthangt. Bos ging nog een stapje verder. Hij beschuldigde commissaris van de Koning Han Polman. Polman zou niks hebben gedaan met de informatie over het declaratiegedrag binnen de PVV. Maar dat liet hij niet over zijn kant gaan. Ik weet 100% zeker dat de heer Bos niet heeft gemeld dat er onregelmatigheden, malversaties of financiële misstanden in de fractie aan de orde zijn. Dat heeft hij niet gedaan. Kijk goed naar wat je hebt gedaan. Kijk naar hoe je je verantwoordelijkheid neemt. En dat is denk ik heel duidelijk, is die boodschap vanochtend overgekomen. En we gaan naar het provinciehuis in Middelburg, want daar staat verslaggever Marieke Kerklaan. Marieke, hoe bijzonder is het nou eigenlijk, statenleden die andere statenleden vragen om op te stappen? Ja, Martijn, dit kun je wel ongekend noemen hoor. Dit komt zeer zelden voor, zeker in de Zeeuwse politiek. Statenleden inderdaad die zo unaniem een oproep doen aan twee andere statenleden van stop ermee, hou de eer aan jezelf. Maar goed, zoals ook al in het filmpje zat, hè, de keuze daarvoor is uiteindelijk aan de statenleden zelf. Die hebben dus gekozen om te blijven zitten, hakken in het zand. Maar ja, ik kan je wel vertellen, het zet de verhoudingen hier op het abdijcomplex op scherp. Ja, nu is Vincent Bos ruim aan het woord geweest, hebben we net ook gezien. Maar van Peter van Dijk hebben we niet of nauwelijks iets gehoord. Nee, dat klopt. Allereerst, beide heren willen absoluut ook niet voor de microfoon van Omroep Zeeland komen. Het geeft wel aan hoe gevoelig het allemaal ligt. Van Dijk had een heel erg korte verklaring. Hij zei: ik maak excuses voor dat deel waar ik over ga. Maar Bos nam iets meer de tijd, maar die zei ook van ik maak ook alleen excuses over dat deel waar ik over ga. Nogmaals, het ligt allemaal zeer gevoelig, vandaar ook dat ze niet voor de microfoon wilden reageren. Ja, ze kunnen niet gedwongen worden om op te stappen, maar hoe moet dit nu verder? Ja, het is een heel lastige situatie, want politiek gaat over compromissen sluiten, over samenwerken om samen tot iets te komen. Nou goed, ze hebben geen enkele steun van de andere statenleden hier. Dus het wordt een heel lastige en eigenlijk ook onwerkbare situatie voor deze twee statenleden. Marieke Kerklaan, dank je wel. In Axel is een monument onthuld ter herinnering aan de bevrijding door het Poolse leger. Het monument staat aan de derde verkorting, de plek waar Poolse strijders een doorbraak forceerden om Axel te bevrijden. Het is vandaag 75 jaar geleden dat de Zeeuws-Vlaamse stad werd bevrijd. De gevechten rondom Axel in september 1944 waren heftig. Zo'n 75 Polen kwamen bij de bevrijding om het leven. En die werden vandaag herdacht, waarna het nieuwe monument werd onthuld. Ja, wij wouden dus een bevrijdingsmonument. Dus niet echt een herdenkingsmonument. Natuurlijk is het ook herdenken natuurlijk, omdat daar de Polen de doorbraak gemaakt hebben. Maar echt wel een bevrijdingsmonument. En dat vinden we echt wel, dat hadden we eigenlijk nog niet. Nou, ik vind het best wel bijzonder eigenlijk dat het er nu is. Het is heel belangrijk, want het is wel respectvol en zo. Want dan leer je ook meer over de Wereldoorlog.
Energieproducent EPZ en aannemersbedrijf Sagro zijn door de rechtbank in Den Bosch vrijgesproken van schuld voor een dodelijk ongeluk in de kolencentrale van Borselen in 2015. Daarbij kwam een 52-jarige Vlissinger om het leven. Ze gaan ervan uit dat het dodelijke slachtoffer zijn shovel heeft geparkeerd, is uitgestapt en door eigen toedoen in de trechter is gekomen. En om die reden kan de rechtbank niet tot de conclusie komen dat de onderneming uiteindelijk aansprakelijk moet zijn voor het fatale ongeval. EPZ is volgens de rechtbank wel schuldig aan 2 andere bedrijfsongevallen in 2015. Hierbij vielen 4 gewonden. EPZ moet daarvoor een boete van €125.000 betalen. 30.000 Zeeuwse schoolkinderen worden dit schooljaar motorisch gescreend tijdens de sportles. Het project van onder meer Sport Zeeland, de GGD en het ministerie van Volksgezondheid wil met dit project de vitaliteit van Zeeuwse kinderen in kaart brengen. Vroeger mocht je uit een boom vallen en tegenwoordig willen we onze kinderen daarvoor behoeden. En dan worden ze ook wat voorzichtiger en dat komt niet de motoriek ten goede. Vroeger speelden wij 30 tot 40 uur per week buiten, nu de kinderen nog tussen de 4 en 7 uur. Dus daar ligt een deel van de oorzaak. We hebben in Zeeland heel weinig vakdocenten lichamelijke opvoeding op de basisscholen zitten. De schoolpleinen zijn natuurlijk niet erg uitdagend, het zijn vaak betonnen schoolpleinen. Uiteindelijk is het doel om kinderen meer naar buiten en aan het sporten te krijgen. En de officiële opening is pas volgende week, maar nu wordt er al volop getest bij natuurgebied Waterdunen met de getijdenduiker. Deze duiker in de dijk regelt straks de hoeveelheid zeewater die het gebied in- en uitstroomt. De test duurt naar schatting zo'n 4 maanden en als alles volgens plan werkt, kan die volop worden gebruikt en ontstaat er in Waterdunen een getijdengebied met zilte natuur. Behalve voor vogels worden er ook plekken ingericht voor recreanten en zilte landbouw. Een grotere fan bestaat er niet, want het hart van Yannick van Hees uit Axel gaat namelijk sneller kloppen van kermissen. En daarom gaat er ook geen enkele Zeeuwse kermis voorbij zonder een bezoek van Yannick. Al is het alleen maar om er een verslag over te maken voor zijn Facebookpagina. En met de kermis in Terneuzen deze week is het geen moeilijke vraag waar de 28-jarige Axelaar deze dagen is te vinden. De sfeer, de lampjes, de geur, de muziek, iedereen is vrolijk. Ja, het is gewoon één groot feest. De kermisgekte heeft hij te danken aan zijn opa die met hem een rondje deed in de kinderwagen. Yannick zag de gekleurde kermisvrachtwagens klaarstaan om op te bouwen in Axel. En een paar dagen later ging hij met opa voor het eerst naar de kermis. Zo is het begonnen. Als klein jongetje in de kinderwagen mocht ik mee. Toevallig deze 2 attracties staan hier ook. Nou, even later, een paar jaar later, zat ik zelf in de draaimolen. En een aantal jaar later zat ik zelf in de Polyp. Attention! Om zijn passie te delen is hij de Facebookpagina Zeeuwse Kermissen begonnen. Daar plaatst hij een kermisagenda, weetjes en fotoreportages. Ik maakte altijd wel vanaf kleins af aan fotoreportages. 4, 5 jaar terug kwam Facebook natuurlijk, de Facebookpagina's. En toen zei een vriend van mij, is het niks voor jou om een Facebookpagina te beginnen? Dan kan je fotoreportages posten. En ik kreeg steeds meer likes en dan wordt het natuurlijk een soort van verslaving, hè? Want je wil steeds meer likes hebben, dus dat is wel leuk. Yannick heeft de Zeeuws-Vlaamse kermissen nog nooit 1 keer overgeslagen. Omdat er vaak dezelfde mensen met hun attractie staan, heeft hij ook vrienden gemaakt op de kermis. Hey Freddy, goed met jou. De band is ondertussen zo goed dat hij soms helpt met het op- en afbouwen en het draaien van de attractie. Hoi, dankjewel. Mag ik je kaartje? Dankjewel. Over 2 weken is het nog kermis in Hulst en daarna ook nog in Heikant. Dus voorlopig hoeft Yannick zich nog niet te vervelen. De gezelligheid, de mensen zijn altijd vrolijk, hè? Want het zijn allemaal blije kinderen natuurlijk. En dat totaalplaatje maakt het voor mij tot ja, een soort thuis. De zonsopkomst vanmorgen voorspelde het al en die voorspelling kwam gelukkig ook uit. Want met volop zon en hier en daar een wolkje was deze dag een goede voorbode voor van het weekend. Want morgen volop nazomer met niet alleen heel veel zon en weinig wind, maar het kan ook zo'n 23 tot 26 graden worden. Zondag start het ook mooi, maar neemt de bewolking in de loop van de dag wel toe met tegen de avond de kans op een regen- of onweersbui. En in onze serie over het verloop van de Slag om de Schelde straks het slagveld op de Brabantse Wal. Nou, daar kwamen de Canadezen vandaan over wat nu de snelweg is. Hun doel was de spoorlijn te veroveren. Maar in die spoorlijn, in de dijk,
zaten over bijna de hele lengte. Duitse parachutisten ingegraven achter hun machinegeweren en openden een dodelijk vuur op de Canadezen. Dat straks. Daarna het uitgebreide weerbericht, voor het geval u zeker wil weten dat het mooi weer wordt. Voor nu een fijne avond en tot morgen.